Welkom allemaal. We gaan een klein gebed doen. Ja. Laten we eerbiedig zijn. Broer Steven, wil je bidden, alsjeblieft? Estado no cielo, o nome seja santificado. Tana de amor, ave meinta, nós temos a danke tatu batrese nos junta kinan, apesar de sneeuw, e também tudo isso aqui vai spar-nos, batrese nos junta kinan, e também, Senhor, outro humano, que tem o privilégio de provar online, e toch seguir serviço, Senhor. Danke, Senhor, acompanhamos através do Espírito Santo, o Ángel Santo também, por campo também, rondou de nós aqui não. Dê-nos sabedoria para compreender a palavra, nos pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Ok, feliz sábado. Een gezegende Sabbat. Zo contendo nos porten aqui não dia mais. We zijn heel blij dat we hier nogmaals kunnen zijn. Yes, sabemos também toch een parte hoop importante. We gaan een paar belangrijke punten bespreken. E o tema te intitula, de mes, nós temos o título em inglês. Zo maar traz sermão em inglês. Eu como de mensagem. Oké, we zien de titel. Eigenlijk, broeder Steven heeft het eigenlijk de preek in Engels voorbereid. Vandaar dat we de titel in Engels gaan lezen. Ja, zo mensaje king do bij bingo. Dus je moet Engels in inglês of papiamento. Ja, ze gaat dan zal je hem horen in papiament of in Engels. Oké, dus papiamento sowieso. Dus het titel está New Year's, dus nossa resolução per año novo. Pero mês de visa nossa bouw como subtítulo Cordami di mi mission. Oké, het is eigenlijk de titel is voor Nieuwjaar. Voor deze nieuwjaar. Ja. Herinner mij wat is onze missie. Correct. Ja. Zo op je been, kan ik eigenlijk bij naast jou zitten? Kan ook. Ik hoor je niet zo goed. Ja. Neem me niet kwalijk. Oké. Zo no sa op je been normalmente. Doe je? Yes. Sim. Normalmente op je been no saco ora com año também começar, de verdade? En normaliter weten we wanneer een nieuw jaar gaat beginnen. Sim, nós estamos sempre desejo não, de verdade? Desejo. Ja, dan gaan we vragen, we willen wat we wensen, hè? Juist. Maken we een lijst van wensen. Correto. Se aí que também tem mio, aí que você sabe, se você também, se você tra, você aí que me também trava me subir de puesto. Dus dan ga je zeggen, ja, dit jaar ga ik dit doen. Bijvoorbeeld als je werkt, dan ga je zeggen, oké, ik ga harder werken om hoger op te komen. Ja, se você não te casar, por talvez não aí que tem aí que como também encontrar uma persona, para ir para casa. Dus sommige mensen die willen gaan trouwen, zeggen, hé, dit jaar ga ik iemand zoeken om te kunnen gaan trouwen. Ja, dus hoop ik ons nang bom nos te verwachten sempre para año novo que te drinta. Dus we verwachten altijd goede dingen voor het nieuwe jaar. Oké, pero tú eres nada bom, nada malo con right? Dat allemaal is goed, er is echt niks verkeers mee. Sempre de bom para por visualizar coisas positivo, right? Die we bieden of bieden die otro. Het is altijd goed om te kunnen dingen visualiseren in je leven of in het leven van iemand anders. Juist. Pero ¿qué tal die emission? Maar what about over de missie? Juist, dus sowieso tu reconai que nós estamos mira hoje nessa cabe para ver peregrino. Peregrino não está. We hadden daarnet gesproken over vreemdelingen. We zijn gewoon vreemdelingen. Ja, is gemein tu lo que nos ting ave, maar janjos que lo bonota bij tie mas. Dus alles wat we vandaag hebben, morgen zal jij niet meer hebben. Ja, dus anke en porta bom riba na mes. Al zijn ze op zichzelf goed. Pero nos meste focus más bien riba lo que ta eterno.
Maar wij moeten meer onze focus zetten op de dingen die eigenlijk eeuwig zijn. Eeuwige dingen. Correcto. Wanneer de Bijbel de pone, camina mot y frusto no te comele. Zoals de Bijbel zegt, waar geen moord en Ja, roestheid. roestheid niet zal de dingen verrotten of zo. Juist. Kamandi, nos ting Dios que corda nos back, riba nos mission, como ayunan de Dios. God wil ons herinneren aan de missie die we hebben als kinderen die we zijn. Oké, we zijn zo in 1 Pedro 2, 9 tegen 10. We zullen kijken in 1 Petrus 2, 9 tot en met 10. Juist. Het is maar boos een raça escolhi, sacerdócio real, nación santo, pueblo peculiar. Oké, nós por si nós temos Bijbel en Deus, nós te lezen die mes. Iedereen kan in hun eigen Bijbel lezen. Ja, si we in een ander idioma. Ja, als je een andere taal hebt. Dus Pedro te corda e pueblo king nanta. Dus God herinnerde wat zei je? Peter. Oh, Petrus, sorry. Petrus herinnerde het volk wie ze eigenlijk zijn. Correcto. We zeggen het corda nango nantu nación santo. Hij herinnerde hun dat hun een heilige natie zijn. Oké, en to aparte de 6, versículo 10, parte de 9. Het visa boso por proclamar e alabanza de Jesús, que llama boso for de oscuridad na su luz maravilloso. Lezen we dan verder in vers 9. Correct. So, ora door die cordenan kenanta, cordenan na mission. Dus door hun te laten herinneren, Paulus zegt dat wat voor heilige volk ze zijn en wat hun missie eigenlijk is. Correcto. So, awoku bosa of cordavo para vo compreender, ok, wat una nación santo, wat un tarea vo para proclamar e alabanza de Jesus ko ayama boso. Dus e focus er we sun tambe ko ayama nos. Dus om aan hun te laten herinneren of aan ons te laten herinneren wat voor volk we zijn, wat is onze missie, dan focussen we op degene die ons heeft geroepen. Juist. Om hem te eren en te loven. Versículo 10. Vers 10. Pa sombra tempo vos no estaba un pueblo, mas ahora vos está el pueblo de Dios. Vos no ha recibido misericordia, mas ahora vos ha recibido misericordia. Right? Dus dat trove, het corda nam foi unda na bing, i unda awona tinko bij. Dus hij herinnert hun nog een keer van waar zijn ze gekomen en waar naartoe ze gaan. Juist, dus eure e basariba, of lo que Pedro da trata de explicar eure e. Wat Petrus probeert uit te leggen is, que nós temos que proclamar eure e sun que ayama-nos voor de escuridad na sua luz admirável. Dus dat Petrus wil zeggen dat wij moeten uitroepen, degene die ons heeft geroepen van de duisternis. Van de donkerheid naar het licht. Juist. E também que ahasi-nos quem nos está awe. En ook degene die ons heeft vandaag ons gemaakt. Juist. Pueblo peculiar, nación santo con misión. Een speciale volk, een heilige volk, een volk met een missie. Oké, wat con Jesus te llama, agora bom. Ela llama-nos voor de escuridad na su luz. Dus kijk wat Jezus zegt, omdat herinneren, Jezus heeft ons geroepen van de donkerheid naar het licht. Juist. Dus we zeggen Juan 8:2. Daarom Johannes 8:12. Waar kon Jesus está intitulado su mes? Kunnen we zien hoe hij zichzelf noemt. Het bisa, ora Jesus volve papi con ambisando a mí ta el luz di mundo. Maar mire? Hebben jullie gezien? A mí ta el luz di mundo. Ik ben het licht van het wereld. Sungu sigimi lo no cana de oscuridad, ma lo tin el luz. Dus degene die met mij loopt, zal nooit meer in de donkerheid lopen. Correcto. Oké, nan lo tin el luz. Dus de PC nan tin ko proclama eure e luz aqui com Jesus.
Dus omdat hun hebben het licht, daarom moeten ze het licht verkondigen. Juist, nankutinje. Hun die het hebben. Juist, in meskos aweta met Dios te llamanos pememko. En vandaag de dag, God roept ons voor dezelfde. Maneira de visa, mas lo tem luz de vida. Ok? Mas tem luz de vida. Alright. So, ahora, como pueblo de Dios, ok? Siendo que Jesús ahora luz del mundo. En omdat Jezus de licht is van het wereld, het licht van de wereld is. Juist. Nós ahora como suyunan también meseta luz del mundo. En wij als zijn kinderen moeten we ook de kinderen zijn van het licht. Correct. So, door que Jesús te viva de nós, Omdat Jezus in ons leeft, logicamente su luz que te brilla de nós, het is logisch dat het licht die van hem brandt eigenlijk in ons, yes? Nós lo tingo brilla, sabe? De visele. dan moeten we ook laten schijnen. Pasamos você turta yunan de luz e yunan de dia, nos nota de noite ni de escuridad. Dan Mire? kunnen we lezen in Thessalonicenzen 5, 5 tot en met 8. Juist, conosce yunan de luz. Dus wij zijn kinderen van het licht. So Jesús é fuente de luz Dus Jezus is de fontein van het licht. e nós mesmo reflector de luz. En wij moeten dat licht reflecteren. Dus, para lo que nós acabamos de lezen, de segundo Pedro, Wat wij hebben gelezen daarnet volgens Petrus. nós lo tingo proclamar a luz na mundo. Dat licht moeten we gaan verkondigen in de wereld. Qual é Cristo de nós, esperança de glória. Dat het is dat Jezus in ons, Jezus Christus in ons, onze enige hoop. Ja. En de revisa de Mateus 3:43. Matthäus 13:43 zegt het volgende. E ora é justo na lo brilla maneira solo. Dus de rechtvaardigen zullen schijnen als de zon. Die combinam por visa brilla maneira solo. Hoe kan dat hun kunnen schijnen als de zon? Pa sombra, é visa uma bozo de Malaquias 4:2. Malachias 4:2 zegt het. Maar pa bozo que te teme mi nombre é solo de justiça lo sale cu curamento de ensuhalanan. Que men kingte solo de justiça na primeiro lugar? Wie is de zon van de rechtvaardigheid in eerste plaats? Jesús. Jezus. Quem te fuente de luz? Wie is de fontein van het licht? Jesús. Jezus. Dus quem llama-nos for de escuridade na sua luz admirável, Wie heeft ons of geroepen? maravilhoso? Wie heeft ons geroepen uit de duisternis naar zijn licht? Jesús. Jezus. Dus meste proclamar Jesus aqui na e mundo. Bem que não se vai mire. Dus deze Jezus moeten we verkondigen aan de wereld. Dat gaan we zo meteen kijken. Juist. So com essa aqui de mente, En met dit in onze gedachten. nós também lê 2 Pedro 3, de 1 até de 5, nós vamos escrever. We kunnen, Petrus, 2 Pedro 3, 2 Petrus 3, de 1 até de 5. van 11 tot en met 15 kunnen we dat schrijven. Juist. Para me resumir o texto aqui, Om deze samenvatting te maken van deze Bijbeltekst. é de visa nós para nos preparar para topa com Jesus eigen den su segundo venida. Dus dat wij moeten onszelf voorbereiden om Jezus tegemoet in zijn tweede wederkomst. E apurar a venida de Jesus. En het wederkomst van Jezus haasten eigenlijk. Juist, door te proclamar, pero também preparar para também. Dus door het woord van hem te verkondigen en ook voorbereiden voor zijn Nós wederkomst. mesmos, correto. Nós mesmos, para nós portar santo e sem culpa delante de sua vista. Dat wij zelf voorbereid worden zodat wij heilig en zonder schuld tegenover hem kunnen staan. Ok, dus nós temos que predicar, e de dois também nós mesmos preparar gente para sua pronta venida. Dus ten eerste moeten we gaan prediken en ten tweede moeten we mensen gaan voorbereiden voor de wederkomst van Jezus. Juist, laten we bij in Lucas 1:7. Laten we gaan in Lucas 1:17. En dit is duidelijk, dit is eta is sunkulo bij delante de je den spirit e poder de Elias,
para restaurar o coração de etata na eyunan e desobedecido na atitude justo para sina forma pueblo bom preparado para Senhor. Ok, dus aqui nós temos assim. Wat moeten we doen volgens Lucas? Forma pueblo bom preparado para Senhor. Om een volk vormen die goed voorbereid zijn. Juist. Kunnen we simplemente proclamar a segunda venida. En niet alleen om het woord van God te verkondigen, van de wederkomst. Pero também preparar a gente para su segunda venida. Maar ook de mensen voorbereiden voor zijn tweede wederkomst. Ja, so tanto vale we saque de bim, pero we não te preparar. Het kan, ja, dat wij weten dat hij zal komen, maar we zijn niet voorbereid. Juist. Oké, dan melhor é no bim para você, se é bim ta condenação. Dus dan is het beste dat hij niet voor jou zal komen. Want dan, als hij komt, dan ben je verdoemd. Juist. En de wakon é depois ne Judas te skibi di Enoch aqui não. Laten we kijken wat Judas zegt over Henoch. Versículo 4 e 5. Judas 14 en 15. Ele diz, e tocante die saque na Enoch também, dingen de 7 geração for de Adam, a profetizar visando mira, Senhor abinco hope miras de su santo nan, para executar juízo contra tur e para condenar tur e gente nan ímpio, para tur nan hecho nan de impiedade que na comete den impiedade, e para tur e cos nan duro que é pecador nan ímpio a papia contra je. De outra palavra, voor die tempo e prometo e diluvio, ja acaba en nog a binta predicar aqui. Oké, met andere woorden, voor de zondevloed, Henoch staat al te praten over of spreken over deze dingen. Juist. Comenta, anos acaba, Jesus está binta preparando gente para su pronto venida. Prometo nós ananse. Dus jarenlang, voordat wij zelf geboren waren, Jezus is al bezig mensen te voorbereiden voor zijn tweede wederkomst. Correcto. So, het ding wat Dios heeft een missie. Dus kijk, God heeft een missie. Oké, en dus zijn missie is para salvar tudo que perdi. En zijn missie is iedereen te redden die verloren zijn. Right? Tur, pero tu rende. Iedereen. Começando Adam. Hij begon bij Eva. Adam, Eva. Adelante. Teore llega a nós. Verder gegaan tot in de tijd van ons. Teore com aprovação será. Tot wanneer de genadestijd gesloten zal worden. Oké. So dinge tempo de Noé, por ejemplo, of de tempo de Adam. Bijvoorbeeld in de tijd van Adam. Dios a dona Adam een mensaje para predicar. Heeft God Adam een boodschap gegeven, zodat Adam kon dat gaan prediken of verkondigen. Con gente por se salva, apesar que gente a peca. Hoe mensen konden gered worden, ondanks dat ze hadden gezonden. Ele dona Adam een mensaje aqui, evangelio eterno. Dus hij heeft aan Adam deze boodschap van de eeuwige evangelie gegeven. Que gente por salva por meio de fé in Cristo Jesus. Dat mensen konden gered worden door middel van geloof in Jezus. Dinge tempo estava dat tinha lamchi como símbolo. Dus in zijn tijd had hij de lam als de symbool. Esse assim cana bij te ora que Jesus morreu a namse viva e morreu na cruz. En dat is voorgezet geworden tot Jezus kwam en sterf aan de kruis. Juist. Anterior finalmente Jesus como el lamchi de Dios que te quita pecado del mundo. A toma lugar de bestia simbólico. En Jezus, die de echte lam is, heeft de plek genomen van de symbolische dier die werd toen gebruikt als de symbool van Jezus. En dat die mes foi de tempo bem arriba. En vanzelf vanaf die tijd komen naar voren. Nós mostramos na Cristo Jesus como el lamchi de Dios que te quita pecado del mundo. Wordt naar Jezus toeverwijzen als de lam die de zonde van de mens verwijdert. Juist. Kijk, nós mostramos na Cristo como Salvador, el único Salvador.
wordt naar Jezus verwijzen als onze enige redder. Oké, so kita paso, Dios tu tempo a usa ser humano, pueblo, persona, patriarca, para llevar el mensaje aquí. Dus wat gebeurt hier? God heeft altijd mensen gebruiken, een volk gebruiken, een patriarch gebruiken. Juist, então assim está Deus para por 20 de nos tempo actual. Om het naar onze tijd te brengen. Juist, Deus alanta pueblo en dado momento. Heeft God op een gegeven moment een volk opgericht. Mijn tour denominatie que existie. Tussen al die denominaties die bestaan. Juist, nos tem den cristianismo cantidad de religión. In de christendom hebben we zoveel allerlei soorten religies. Juist, pero Dios meester camino lanta pueblo. Maar op een gegeven moment moet God wel toch een kleine of een volk oprichten. No persoon estima na más que otro nan. Niet omdat hij meer van die ene volk houdt dan die anderen. Pero door que mensaje que se va a predicar, siete cosas. Is omdat er is een boodschap die moet gepredikt worden. Dat is het eigenlijk het kern. Juist. So ahora no se llega, por ejemplo, na el movimiento adventista de 7 días. We komen op het moment tot het movimento, ik weet het niet. Ja, de movement. Beweging, dank u wel, zuster. Tot de beweging van de 7-daagse Adventisten. Juist. Ahora dingen number adventista de 7 días. In de naam van de 7-daagse Adventisten. Juist. Dios que acorda nos que dingen meer su nombre nos misión de cinta. God wil ons herinneren dat in die naam, daar zit onze missie. Y nos mensaje. En onze boodschap. Juist. Dus en misión, ta era son die con Dios se llama nos. Omdat het missie is de reden waarom God heeft ons opgeroepen. Oké. Pese Dios, corabon Dios alanta el movimiento adventista de 7 días aquí. Laten we ons goed herinneren. God heeft de 7-daagse Adventistes bewegen opgericht. ¿Para qué motivo? Voor welke reden? Para predicar el único mensaje peculiar aquí, bíblico. Om de enige boodschap te prediken, de belangrijkste, heel zeldzame boodschap die in de Bijbel kunnen vinden. No me se está basado en opinión de gente of mandamiento de gente. Het moet niet gebaseerd zijn op de opinie van de mensen of wetten van de mensen. Ni siquiera se está bien de iglesia mes. Zelf als die van de kerk zelf komt. Ja, es pues no es un teamster, que me he bien de un pastor, un maestro, un PhD, assim, de nos colegio, doesn't matter. Het kan komen van een predikant of van iemand die, of van de leraar of van iemand die op school heeft geleerd. Dat maakt niet uit. Que me de no school lang, hè? Eigenlijk, ja, die geleerd zijn in onze scholen, dat maakt niet uit. Doesn't matter. En nos no te interesa de opinión de gente. We zijn niet geïnteresseerd in de opinie van de mensen. Pues nos mister die es un bíblico. Omdat wij hebben de Bijbelse opinie nodig. Pues te dice nos que nos me se predica y enseña lo que Jesús ha visto nos pa predicar y enseña. Het zeggen hier het volgende, dat wij moeten prediken wat Jezus heeft geleerd en geprediken. Yes, Mateo 28, vamos a ir rápidamente. Matthäus 28. Yes, no se va a mirar. We gaan het wel zien. Pues het een missie que a cuerpo de discípulos sigue 20 de nos tempo. Dat is een missie die is uitgepakt vanaf de discipelen komende naar onze tijd. Ja, so Dios que acorda nos ave que hepa contar que mission. Omdat God wil ons herinneren, hoe zit het met de missie? Ja, is het tour kost bonko op het project apa bobira lo bij kava toch. Omdat alle goede dingen die je hebt op je leven geprojecteerd, het gaat toch aan een einde komen. Nog wat een biba paloko.
Het betekent niet dat je moet leven als een gek. Pero prioridade é missão. Maar de prioriteit is de missie. Juist. Dus Matthew 28, Dus Matthäus 28 versículo 18. en de vers 18. Juist, het is Jesus ahala cerca papi gunam bisando tur autoridade waru duna nami, sim, nami den cielo e ribatera, versículo 19. Pensei bai e assim tur nação discípulo de mim, então outro bem, bautizando em nome de Tata de Espírito Santo e Kiko, sinhanan para cumprir com tudo lo que quem a ordenar. Mi a ordenar vosso. Wie heeft ons de opdracht gegeven? Jezus. Juist. E que nós temos sim, ainda para cumprir com ele? Wat moeten we mensen leren om dit na te komen? Lo que mi a ordena vosso. Wat ik aan jullie heb opgedragen. Dus não há papi que não di nada outro com nota lo que é Amanda. Hier zien we dat hij heeft niks anders gesproken van wat hij had opgedragen. Wacht, we zitten hier, wacht. Laten we ons papi, por ejemplo, die manual de iglesia. Soms als wij spreken bijvoorbeeld over de leidingsboek van de kerk. Het tien kosten ku porta bom, denje. Er zijn sommige dingen die misschien die goed zijn. Pero lo que tien denje non ti mag di anula lo que é palavra de Deus te bisa of butariba of kitafo. Ja, maar wat erin zit mag niet, hoe zeg je dat, teniet maken wat het woord van God zegt. Juist. Que men die non ti mag di kitafo. Dus het mag niet dit afschaffen of zo. Dan denk je no kita buta. Of alumbaan, het tem nada bom. Dus als die manuaal van de kerk niet dingen afschaffen wat de Bijbel zegt, dan is het op dat moment goed. Juist. En te pensei mes, ela manda nos facinha lo que ela ordena, e devisa mita cuboso sempre, tena fin di mundo. Amen. Okay. Dat is Matthäus 28 voor de Nederlandse sprekende. 28, 18 tot en met 20. Oké, Yes. tot het einde. Ja, waar kon hermana vai te poner aqui na? Oké, laten we kijken wat zuster Ellen White zegt. Basari van Mateo 28, que nós acabamos de ler hoje, Jesus digo 20. Gebaseerd op Matthäus 28 van 18 tot en met 20. E devisa ding e in de commission zit, na e commission do na su discípulan. De commissie dat werd gegeven aan de discipelen. Cristo não solamente a apontar e trabalho, pero também ela dona e mensagem. Jezus richtte niet alleen op het werk, pero também ela dona een mensagem. Maar heeft hij ook een boodschap aan hen gegeven. Dus een mission e e mensagem. Dus hij heeft aan hen gegeven het missie, maar ook het boodschap. Ele diz sim e pueblo. Zij zegt, leer het volk. Para observar turcos, tu lo que me ordena vosso. Om alles te bewaren wat ik heb aan jullie als opdracht gegeven. E discípula me se sim lo que Cristo assim. De discipelen moeten leren wat Jezus heeft geleerd. Lo que é a papia. Wat hij heeft gesproken. No solamente de persona. Gesproken in eigen persoon. Pero também door die profeta e assim donan die testament bio. Maar ook door de profeten van de Oude Testament. Turta incluir ding en mandato, de mensagem. Dus alles zit erin of is inclusief in dat missie of dat opdracht. En dat is een human, dus sinjanse ng humano, tinko keda fo. Dus menselijke leefstellingen moeten buiten blijven. Het is een no tin lugar para tradition. Er is geen plek voor tradities. Pa theorieën ng humano. Voor menselijke theorie. Conclusionen humano. Menselijke conclusies. Of pa legalización de iglesia. Legalisatie, kijk Legislation. Of de kerk legaal maken, zoiets? No. Nee? Anyway, nando Ja. comprende. Church legislation, so in holandês min. Entendi, pero ok.
Er is no laws que men die non lei ordenado door die autoridad ng eclesiástico ta incluir ding emission. Dus geen kerkelijke, hoe zeg je dat, wetten, van menselijke wetten, zit niet daar in die missie. Juist. Non si niundi e sakinan Christu su servidonang messesia. Niks van deze moeten volgers van Jezus leren. E lei e profetanang. Ze moeten alleen de wetten en de profeten leren. Y el registro de su mes palabras, de su palabra de Jesús. Dus de woorden van Jezus zelf. Y su hecho nang. En zijn handelingen. Ta e tesoro comete. Is de grote schat. Juist, na su discípulang comestes worden na mundo. Die werd aan de discipelen gegeven. Die moesten naar de hele wereld geven. Juist, que mayori ning opinion de ende. Dus geen menselijke opinie. Juist, we zeggen bisa, nos het acorda nos que nos sta e luz di mundo. Hij laat ons herinneren dat wij het licht van de wereld zijn. So ding e luz di mundo no ta inclui opinion de ende. Dus in het licht van de wereld, er is geen menselijke opinie erin. Ni tampoco lo que iglesia tabisa. En ook niet wat de kerk zegt. Eta inclui lo que Jesús tabisa. Het is wat Jezus zegt, dat zit erin. Ese es ons mensaje. Dat is onze boodschap. So a vendia tiene we zou sí, pero iglesia tabisa. Omdat tegenwoordig mensen zeggen, ja, maar de kerk zegt. Pero pregunta da Kiko Jesús tabisa. Maar het vraag is, wat heeft Jezus gezegd? So te inanos me se da. Daar moet je zijn. So a mi portero ves. Omdat ik kan verkeerd zijn. Abo portero ves. Jij kan verkeerd zijn. Pero Jesús si no falla. Maar Jezus heeft geen moment verkeer of zit niet fout. Dus en mi yoko sta tienen de palabra de Jesús. Dus het beste is, hou jezelf aan het woord van God. Okay. So eu tan tengo quem que tabisa algo, iglesia, líder, pastor, quem que tá, si eta de acuerdo con lo que te para escribir, amen. Als bijvoorbeeld een leider, een predikant of de kerk, wie dan ook iets zegt die akkoord gaat met het woord van God, amen. Juist. Mateo 5:4. Matthäus 5:14. Ok. Eta tego 6. Tot en met 16. Matthäus 4? 5. 5, 14 tot en met 15. Sorry. Juist. Eta bisa. Você tá a luz do mundo, está situado arriba cero, não porque escondi. Tampouco gente não está sendo luz por nebal de carro de milho de trigo, mas arriba candela e esta luz para tudo que está dentro de casa. Você te visa 16, la vossa luz brilha delante de gente de tal maneira que não por mira vossa boa obra não, e glorificar vosso tata que está no cielo. Ok, dus que nós temos assim? Wat moeten we doen? Laga-nos luz. Laat onze licht. Brilha, ó, com Pablo te Laat, hoe zeg je dat? Laga-nos luz brilha, nos esconder. Laat ons verberg je licht niet. Juist. Even kijken. Okay. Schijn, laat onze licht schijnen. Correcto. Awo wakawo. Pues awo de acuerdo con lo que Pedro, Jesús te dice, Pablo te añadió. Volgens wat Petrus en Jezus zeggen, nu Paulus heeft wat toe te voegen. Oké, carabon, het título je thema ta Cordami di mi mission. Niet vergeten, het titel van het preek is Herinner me mijn missie. Oké, dus onze resolution die año 2026. Dus onze definitie in het jaar 2026. Dat bijback naar één mission en één mensage. Is om terug te gaan naar het missie en naar het boodschap. Oké, Romanen 1:6. Romeinen 1:16. Er dice, para sombra mi no tin vergüenza di evangelio Pablo de Visa. Para sombra esa que te poder de Dios para salvación para tur que te quiere, para o Dio promé y también para el griego, para sombra de esa que versículo 17, e justicia de Dios te queda revelada de fe para fe, maneira te para escribir, mas e gente justo lo viva
por medio de fe. Que men, Pablo, is het in vergüenza de evangelio? Dus, mijn geliefde mensen, schaamde Paulus zich voor de evangelie? No, eso Nee. de com. Waarom? Het is poder de Dios Dat was kracht van God para salvação om te redden para turco querer. voor iedereen die in hem geloven. Juist, we zeggen not het in vergüenza, la proclamé uit volle borst. Daarom schaamde hij zich niet en hij heeft het uit volle borst dit verkondigd. Juist. Oké, nu weer me falta Oké, het ik. Dus, wak, riba pantalla. Laten we even kijken op de scherm. Então, hermano, vai también deve ser not ashamed of our name. Dus zuster Ellie, wij zegt, wij schamen ons ook niet voor onze naam. Ele deve nos ta adventisten aan de dia Ze zegt, wij zijn zevendaags Adventisten y nos no me setim vergüenza de nos nombre. en we moeten niet onszelf schamen door die naam. Y esta contesta, En ze geeft antwoord, no, nos nota. nee, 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 wij moeten niet schamen. Esta es nombre que Dios dona a nos. Dat is de naam dat God zelf heeft aan ons gegeven. De com. Waarom? Paso esta point out é verdade. Que tá começa a test de igreja não. Omdat verwijst naar het waarheid die eigenlijk een test moet zijn voor de kerken. Juist. En toen zie je wou, nós tá adventisten aan de dia. En ze zegt verder, wij zijn zevendaags E Adventisten. die nombre aqui nos nomes se tem vergüenza. En van deze naam moeten we niet onszelf schamen. Como pueblo nos se toma passo firme para a verdade. En als een volk moeten wij stevige stappen nemen. E justiça. En ook rechtvaardigheid. Dus die forma é nos se glorificar Deus. En op die manier moeten we God eren. Nos se worden liberar de peligro não. Wij moeten gered worden van gevaarlijkheid. Trampa não. Van, hoe zeg je dat, trampa? Ja. Okay, vallen. Ja, So, something like that. dwalen. Ja, van dwalen, ja. Ja. E corrompido de não. Corrompi. Corrupt. Dat wij corrupt worden door daar. Juist. Er is com essa aquilo tá, nós me se wak sempre na Jesus. Als zij zegt dat wij moeten altijd naar Jezus kijken. É autor e cumpridor de nos fé. De auteur en degene die onze geloof laten bestaan. Juist. Dus zien ons bij back in aan onze historia. Als we teruggaan naar de geschiedenis. E também wak com Deus a começar o movimento aqui. En als we zien hoe God deze groep beweging heeft ontstaan. Nós agora tem a profecia de Daniel 8:4. We kunnen herinneren in de profetie van Daniel 8:14. Caminho de Visabo, 2000 of na 2300 dias, of na final de 2300 dias. Waar wordt gezegd over de 2300 jaren. Juist. E santuário te worden purificado. Dan zou de heiligdom helemaal geheiligd. Juist, o lugar santo te worden purificado. Ja. Dus, que te passa? Deus doet a Daniel a profecia aqui. Dus wat gebeurt? God heeft aan Daniel deze profetie gegeven. Coloquem bij tu lugar de futuro. Dat deze profetie zou plaatsnemen in de toekomst. Juist, o menco que tour e outra profecia na cumpri. Dus dezelfde net als die andere profetieën die uitgekomen zijn. Essa aqui também vai cumprir. Deze zal ook uitkomen. Ok, so o tempo chega para cumprir. Omdat de tijd is gekomen, die zal uitkomen. Ok, na final de profecia de 2300 dias. Aan het eind van de 2300 jaren van de profetieën. Maneira de vice santuário, of lugar santo, lo worden purificar den cielo. Zoals de heiligdom zou daar geheiligd worden in de hemel. Juist, maneira de mira pantalla Revelación 19. Zoals we kunnen zien op het scherm. Openbaring. Daniel. Naar openbaring. Ja, 11:19.
11:9. Sì, e divisa il tempio di Dio scusa in cielo a guarda bri, e arca di sua alleanza apparecede in suo tempio, e tavola in raio nan di lampri sonido na e tiro nan duro di strena, e un temblor e un gran tempestad di hagel. So, ok, Juan allogra mira den vision den cielo. Hier lezen we dat Johannes kon een stukje zien in een visioen, in wat er in de hemel gebeurde. Juist. Dus, lo que Daniel mira, Dus wat Daniel heeft gezien, Juan mira wo, heeft Johannes nu gekeken. pero lo que Juan mira, Maar wat Johannes had gezien, mese guardo purificar. moet geheiligd worden. Ok, so Pablo también explica el book de Hebreo, Omdat Paulus legt dat ook uit in het boek van Hebreeën. que esa que toma lugar a fora purificador de sangre de Cristo. Dat dit is ook geheiligd door het bloed van Jezus. Ja, que adrenda una vez y para siempre. Dat hij naar binnen is eenmaal naar binnen is gegaan en voor altijd. Ok, so vos just nota Daniel just 2, 4, 10. Dus je kan schrijven Daniel 12, 4 tot en met 10. Ja, mi nota bij lezen esse aí, Ja, we gaan dat niet lezen. Ja, dus me diz resumir. Dus, que de visa ginang, ko Daniel, Dios doen een vision na aki, la skibinang. Dus wat kunnen we hier zien? Dat God heeft wat Daniel deze visioens gegeven en dat ging hij ze allemaal opschrijven. Juist. Pero ela bise finalmente seja e buki. Tena het tempo di fin. Maar aan het eind heeft hij gezegd om die boek Zegelen? te sluiten of zoiets, dichtmaken. Verzegelen. Verzekeren. Verzegelen, ja. Yes. Verzegelen tot het eind van de tijd. Correcto. So, pa su tempo e pide ainda lo no vai cumprir. Pa su tempo, tempo Omdat Daniel. in zijn tijd, dat zou er niet uitkomen. Ainda lo está pa lewa ya den futuro. Dat zou echt even ver in de toekomst zou zijn. Na final die 1200, oh visa, na finale die 1260 dia. Aan het eind van de 1200 dagen. Que Dios se vai hacer vai lanta pueblo, movimento. Wat zou God doen? Hij zou een volk opstaan, een volk oprichten. Ja, tiki la comienza lante forme. Beetje bij beetje begon hij deze volken op te richten. En dat que passa, we zo een na aki a comienza o studie profecia. Wat was er gebeurd? Deze mensen begonnen de profetieën te bestuderen. Exactamente maneira Dios avisa Daniel aqui nana. Precies zoals God aan Daniel had verteld. Co parte di e boek di Daniel te guardo seja, parte di je. Een deel van het boek van Daniel zou verzegeld worden. Pero na final di 1260 dia, Maar aan het eind van de 1260 dagen, Dios se lanta gente culo bij studien aan back. Is de otra palabra, is sello te bij waru kita. dus God zou mensen opstaan die dat zou weer gaan bestuderen. Dus met andere woorden, het deel van de verzegel zou opengemaakt worden. Juist. En dan de wij kunnen proclamar lo que ting ding e parte que waru seja di Daniel. Dus ze zouden gaan vertellen wat in dat verzegeld boek stond. Ok, so Dios te vai doen een discernimento, comprendimento di e verdad nang ake, profecia na ake. God zou hun wijsheid geven over de waarheden van deze profetieën. Ok, so ora we de wak. Dios su pueblo final no polanta gewoon. We sagen we dan een smaak die land toen iglesia le bira land toen go. Kijk, luister. Het volk van God is niet zomaar dat er iemand zegt, hey, ik ga een keertje een kerk oprichten. Nee, zo gaat het niet. Of we zo even predicar of potendo een iglesia de bira lante. Of omdat die persoon kan goed preken en dan zegt, hey, ik ga een kerk oprichten. En de functionaal zien. Zo werkt het niet. Paso e tingo cana de acuerdo que profecia. Omdat die moet lopen akkoord met het profetie. E ora bawa bom, único movimento que wat mira que het klopt profeticamente. Als we goed zien, de enige
bewegen die klopt volgens de Bijbel. Juist, profeticamente. In de profetie. Juist. Tá e movimento adventístico de dia. Is de zevendags Adventiste beweging. Dus não tem não solamente a missão, pero também a mensagem. Omdat ze hebben niet alleen de missie, maar ook het boodschap. Juist. Dus mensen por abrir het boekje de Daniel peendenang. Dus deze kerk moet, of deze beweging moet de Bijbel van Daniel, of het boek van Daniel kunnen openen. En aan de mensen laten zien. Want nos mission no ta pa haciende dalabouw, sapatiabouw, is niet de mission. Onze missie is niet om de mensen te laten vallen op de grond, dat ze gaan springen op de grond of zo. Dat is niet onze missie. Lorabouw of bailamento de iglesia. Of ze gaan dansen in de kerk, of ze gaan rollenbollen op de grond. Oké, entertainende. Of mensen entertainen. Nou, dat is een mission speciaal. We hebben een speciale missie. Oké, so acordando-nos de mission aqui. Ons deze missie te laten herinneren. Orbo Revelation 10. Wanneer jij Openbaring 10 leest. Het mostrava que é mesmo lo que Deus disse Daniel in Daniel 2. Dus hij zegt hetzelfde wat in Daniel 12 werd gezegd. Que in Revelation 10 é boekje aqui te worden duna. Que a worden seja, a worden abrir e duna na Juan. Dus in Openbaring 10 zien we dat die boek, die was verzegeld in Daniel, werd aan Johannes gegeven. Oké, en toen de Revelation 10 gezongen wordt, mensen een tikje maar kortico. In Daniel 10, ik bedoel Openbaring 10, 11. Het is zo, meester Bolbe profetiza tocante de hopi pueblo, nación y lengua y rey. Hij zegt dat hij moet veel profiteren over talen, volken en veel mensen. Dus nós temos, como pueblo de Deus, nós temos verdade presente para o tempo aqui. Dus wij als volk van God hebben we een tegenwoordige waarheid voor deze tijd. Mira die com Pedro avisa de 1 Pedro, 2 Pedro 1:2. Weet je waarom in 1 Petrus 2? 2 Pedro. 2 Petrus, sorry. 1:2. 2. 1:12. 1:12. 2 Petrus 1:12. Ele diz, pensei sempre lo mita clapa recordar vosso. Oké. A que hora? Allora, tu mire. Sì, dus ele diz, senhora, pensei sempre lo mita clapa recordar vosso cosna aqui. Dus que pero dasi, esta clapa recordar. Wat zegt Petrus in 2 Petrus? Hij is klaar om altijd mensen te laten herinneren. Juist. Ele diz, mas se você sabe nangava. Al weten jullie ervan. E a woord estabelecer de verdade que você tinha woord. Ik ben ook, hoe zeg je dat? Ik sta ook in de waarheid die ik met jullie zei. Tegenwoordige waarheid, ja. Dus kita passa hoor. Pero também, me imaginamos de tempo, também lo atrás mensagem de forma aqui. We kunnen voorstellen dat Petrus ook in die tijd zo'n tegenwoordige tijd boodschap heeft gebracht. So, ik quero estabelecer o pueblo den en verdade presente, coordenando na missão e mensagem. Hij wou het volk ook dat ze de tegenwoordige boodschap en de missie en de boodschap zouden ze ook brengen. Oké, so orbo wa back de historie de iglesia Adventistische de dia. Als we teruggaan naar de geschiedenis van de Zevendaagse Adventistische kerk. De bolle we trove nota een iglesia que alanta paloco. We gaan weer herhalen, is niet een kerk die zomaar is opgestaan. Juist, of een ende somewhere aan een vision en la birante. Het is niet dat er iemand een visioen heeft gekregen, ja, en we starten hier een kerk. Nee. Nee. Oké, la cana según profecia. Nee, het is gelopen volgens de profetie. Juist, dus ordens waren we pantalla. Als we goed op de scherm kijken. En als je mira diferente fecha, maar bij explica tu fecha aan Eawaki. We zien verschillende data's. We kunnen niet alles in één keer gaan opzommen. Maar ik kan ons mira een Homer William Miller. Maar we zien hier
een man die William Miller heette. Ela começa a proclamar a cercania of a pronto venida de Jesus. En hij begon te roepen de wederkomst van Jezus die zo dichterbij zou naderen. Ela heeft seguidores. Hij heeft volgers gekregen. Juist, pero een mes também hopi enemistad. Maar op dezelfde manier heel veel vijandschap. Algum tava te evita para predicar. Sommige mensen nodigen hem om te gaan prediken. Pero outro caminho não hasta su mes denominação, depois não tava de que predicar mais. Maar andere plekken, bijvoorbeeld zijn eigen kerk, wouden niet dat hij zou verder met prediken. Oké, so el punto está op, de nossa missão, nossa Adventista, Advent. Dus het punt is dat wij in onze missie niet vergeten, wij zijn zevendaagse Adventisten. Advent, dat is de first part, ja. Advent, então kita passa ta lo que melhor a binta predicar foi bandi 18:30 nee. Dus de Adventboodschap is wat Miller is vanaf 1830 is gaan prediken. Juist, dus voor je tempo, bien arriba, zie je kana een mensage die Adventista, a binta worden predicar. Dus vanaf die data is de volgende jaren doorgegaan met de boodschap van de Advent tot onze tijd. Juist, pero a trove ainda a coisa não acaba. Maar nogmaals, het is nog niet afgelopen. So ainda Deus não acaba de formar e movimento. Omdat God was nog niet klaar met het formeren van de beweging. Juist, ela começa com parte de mensagem. Hij was begonnen met een deel van het boodschap. Pero não tem tour e mensagem. Maar hij had niet de hele boodschap. Oké, anterior fast forward, ora nós chega 18:44. En als we verder gaan naar 1844. E nossa cara que passa. We weten wat is gebeurd. É grande desaponto. Het grote Great disappointment. Hoe zeg je dat? Teleurstelling, ja. Teleurstelling, ja. So die kon ding na ensinança popular que estava existia tempo aí. Waarom in hun populaire leerstelling in hun tijd? Maioria gente estava te querer que etera ta e santuário. Veel van hun geloofden dat de aarde de heiligdom was. Ja, esse estava de pensamento general popular die tempo aí. Dat was de globale meningen of gedachten van die mensen van die tijd. Juist, dus que zien een link Daniel 8:4. Daar hebben ze gelinkt aan Daniel 8. Sim, 14. 14, ja. Juist, en de orgonaal is oké, si het santuario deve worden purificar e qualta etera. Dus ze dachten als de heiligdom zou geheiligd worden en voor hun dat was de aarde. Dus significa que Jesus também vini. Dus dat betekent dat Jezus zou terugkomen. En als je toere calculationen profetico que ta quadra, hebben ze alle rekeningen gemaakt dat past in alle wat ze dachten. En dan die nou ik te zien meta, het klopt. Dus ze dachten nee, dit klopt helemaal, dit is het zo. De profetie que não te falla. Dus deze profetie kan niet missen. A verdade en falla. En inderdaad, was niet misgegaan. Lo que vai robesta é compreendimento com nada ding. Maar wat het verkeerd is gegaan, is de begrip van de profetie. Enquanto Kiko de santuário e na onde santuário tá. Over wat de heiligdom is en waar de heiligdom is. Juist. So, esse estava te eco, agora bom. Não se lees de Mateus 28. Dus dat was het. Herinneren, we hebben Matthäus 28 gelezen. Que nós temos sim lo que Jesus ensina. Dat wij moeten leren wat Jezus heeft ons geleerd. E não opinião de gente. Geen opinie van mensen. So, é opinião de gente estava com o santuário de terra. Dus de opinie van de mensen was dat de heiligdom was, de aarde. Dus Jesus tem que passar nang ding e test para purificar nang. Dus God moest hun door die test laten doorgaan om hun te heiligen. Ja, saca tur pensamento e tradição humano.
Dus alle traditionele gedachten, alle dingen eruit halen van hun. Pa oraku e 18 4 e 22 oktober cumpli. Wanneer de 1844, 22 oktober uit zou komen. Anto Jinang e começar com movimento limpi. Vanaf die datum een nieuwe beweging, schone beweging beginnen. Sem pensamento de enderende. Zonder opinie of gedachtenissen van mensen. Com emissão e com mensagem de Jesus. Met het missie en het boodschap van Jezus. Ja, is no coyende. Niks van mensen. Oké, so eure Dios chakinangawo, Jesus 4. Dus vanaf 1844. Dios bent een update en mensagem tiki. Dus God heeft de boodschap elke keer geüpdate. Juist, we doen het aan bij reformen pro salu. Hij heeft ook de gezondheidsreform. Sabbat aan bij. De zaterdag, de sabbat. Ze kunnen gewoon naar 10 turco ainda. Niet vergeten, hun hadden niet alles. Oké, dus promeco binsina leuteco conferência generale binguture con en acaba e mensagem adventa wat het is. Dus voordat de generale conferentie zou bestaan, allemaal, ja, er was al de hele boodschap van de 7 dagen Adventisten. Dus General Conference nota hasinos Adventista. Dus generale conferentie maakt ons geen Adventisten. De mensagem e missão das nos Adventistas is het boodschap en het missie die ons Adventisten maakt. Dus die kon naar 1863 General Conference bestaat. Waarom? Omdat in 1863 begon daar kwam te bestaan het generale conferentie. Juist. Oké. So, laten we zeggen rapidamente. Laten we even snel doorgaan. Oké. So, aqui na nossa mira. Hier zien we. Sim, finalmente 1 oktober 1860. 1 oktober 1860. Sim, grupo de indivíduos não estava esperando a venida de Jesus. Was een klein groep die stond te wachten op de tweede wederkomst van Jezus. Juist, a escola finalmente een nummer adventista de 7 dia. Hebben ze dan uiteindelijk het naam zevende dag Adventisten gekozen. Juist, zo dan dat is een nummer. Ze moesten een naam kiezen, toch? Juist, door ko na mesra legalizar het movimento. Omdat ze moesten het bewegen legaal maken, zouden we zeggen. Juist, para het tempo aí. Voor die tijd. Juist, dus kiko mata sige visa. Oké? Então seguimos a nossa redes, work to form begin. Ok, então bula certo parte, pero aqui nada seguimos a nós com, sim, aqui nada visa em 1855, ok? In 1853. 55. They also started of sea, dus na comissa guarda e sábado de bajada de solo de viernes pa bajada de solo de sabra. Dus begonnen ze de Sabbat te bewaren vanaf vrijdag zonsondergang tot zaterdag zonsondergang. Juist, ze kunnen bon, promenan dat ding een mensage de venida de Jesus. Herinneren, goed. Ze hadden eerst het boodschap van de tweede wederkomst van Jezus. En después na recebi e Sabbat, de 7 dia. Daarna hebben ze de Sabbat van de 7 dagen gekregen. Después na 1863 na forma echt e denominação oficialmente. En dan in 1863 hebben ze even de beweging gelegaliseerd. Juist. Dus we zeggen wat de historia. Com een nummer dat inserat também een mission e een mensagem. Dus als we goed kijken, het naam houdt in het missie en het boodschap. Juist. Después, hermano, vai dizer, nós não me sentimos vergonha de een nummer. Daarom, zuster Ellie, wij zeggen, we moeten niet schamen voor het naam. Juist. Dus, aqui não se sigue, mira, aqui não, sim, ela começa a compartilhar sábado, cultura, sei não. Dus hier zien we dat hij begon het Sabbat te delen.
Oké, met de skip is een. Miranda também que orde vai rápido. We gaan even springen, omdat de tijd gaat heel snel. Sim, dus Kiko Dios hace, Dios confirma después Ellen White hecho de sábado aqui. Later heeft God aan zuster Ellen G. White bevestigd over de Sabbatdag. Ja, is we kunnen gewoon nang nota we de ware sábado prome. Niet vergeten, deze mensen in eerste instantie bewaarden ze de Sabbat, houden ze dat Sabbat niet. Juist, algum die nanta gewoon traditionalmente dat we de ware ja domingo. Dus anderen hadden ze de traditionele zondag. Dan gingen ze de zondag houden. Juist, dus Dios me será confirma que en verdad el sábado está vigente. Dus God moet hun bevestigen dat de Sabbat bestaat, dat het bestaat nog steeds. Juist, y mi venida está baita pronto. En dat mijn wederkomst, mijn tweede wederkomst, zal binnenkort gebeuren. Okay. Dus kom dan een commissaris movimento euro Hoe zijn ze dat bewegen begonnen? con un misión, Met één missie, con un mensaje específico. met één boodschap. Algo que te pasa si me cambia el mensaje y toch pretender de un misión. Wat gebeurt als ik de boodschap verander en toch pretendeer ik een missie te hebben? ¿Es de ahí? Gaat het? ¿Mite diferente? Is het anders? Mi nota toch? Dat weet ik niet. Carabón que Pedro di, no es un pueblo peculiar, una nación santo, un sacerdocio real. Wat heeft Petrus gezegd? We zijn een peculiaire volk, een heilige volk, een speciale volk. Juist, wat Uriah Smith explica is eigenlijk klaar dan bij. Uriah Smith, hoe zeg je dat? Hij legt dit goed uit. Juist, die wacht minus no pos kies qualquer number. Hij zei, we kunnen niet zomaar een naam kiezen. El number me se cuadra con la misión que mensaje. De naam moet kloppen met de missie en de boodschap. Juist, entonces ding er jong inana na bin finalmente na een number aqui, Adventista de 7 dia. Dus bij die vergadering zijn ze uiteindelijk uitgekomen op de naam van de Zevendaagse Adventisten. Paso el number finalmente da expresa e fe y e posición. Omdat uiteindelijk het naam, die geeft het naam van het geloof. En onze positie, ja. En de positie, ja. En de missie, ja. Correcto, juist. Maar een number aqui, maneer te bisa, hermano, vai te bisa, estaba de carga y aprobación de Dios. Dus zoals zuster Ellen bij zegt, dat een naam, die had de goedkeuring van God. Dus te bisa, now the Sabbath keeping Adventists had a name that Ellen White was shown carried heaven's approval. Kemen, a wonanti een number, que Dios moest Ellen White kuta carga y aprobación de cielo. Right? Oké, dus is zeta en resolution. Dus awe. Dat is de resolutie. Juist, sowieso met de meer que mensaje aquí lo te biting een follow-up. Dus we zien dat deze boodschap zal een tweede deel hebben. Juist, een tweede deel, comemos erbij diep mas in, riba een mensaje conoscim. Waar wij gaan ons verdiepen over de boodschap die we hebben. Juist, dus als we cambie een mensaje. Omdat als wij het boodschap veranderen. En teorie kino bezig nee. Dus wat zijn we ermee bezig dan? En teorie verdad nos po join cultuur sobre la iglesia. Dus dan kunnen we met allerlei soorten kerken samen sí, pues un team gaan. Un team verschil. Dat is geen verschil. Juist, dus we zijn menos tingo queda na één mensaje. Laat me wat acties me dan je. Daarom moeten we blijven bij het boodschap. Juist, we zullen doen ons aaste santuario, profetie en anture sakinang. Hij heeft ons de heiligdomleer gegeven, de profetieën gegeven. Juist, we laat me wax camine de visa. Prome commisera. Voordat we gaan sluiten. Oké, wax metania. Mi kersa esaki et. Sì, esaki. Ja. Het is lang waar we meteen aqui riba. Tem nós bij recele. Tem nós bij cana bij ser moving. Oké, dus de wisse que não move bloque of
penchi. Ito bisa, mira companhia que para bom, guardet, dus para firme, bom arma, firme. Ik heb een groep gezien die vastig stonden. Juist. Who are giving no countenance to those. See, dus Roman kon lezen in Engels? Okay, yes. Broer, ga je Engels lezen? I saw a company who stood well guarded and firm, giving no countenance to those who would unsettle to the established faith of the body. God looked upon them with approbation. I was shown 3 steps. The first, the second, and the third angel's message. Said a companion angel, woe to him who shall move a block or stir a pin of this message. The true understanding of these messages is of vital importance. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received. I was again brought down through these messengers and saw how dearly the people of God had purchased their experience. It had been obtained through much suffering and severe conflict. God had led them along step by step until he had placed them upon solid, immovable platform. Ok, dus Dios ha dato una tiki tipo, o mira di come mostre fece nan di qual un dia nos vuole bin back rivaje. Ik heb jullie die data's laten zien. Juist, kon ze bin back rivaje. Kuta tiki Dios se bin de forma lo qual non sta awe. Dus dat wil zien dat een beetje bij beetje God ging formeren wat wij vandaag nu zijn. Dus nos no po cambia na caminda. Daarom kunnen we niet veranderen onderweg. Wacht, per se, ja, ik bij de toer zei nou wacht, let me skip. Maar als we mieren eigenlijk awe, kiko Dios te bezig kunnen, die kon het lanta. Weet je hoe het traductie? Nou, we kunnen kijken, de dag van vandaag, waarom God is bezig met... Eigenlijk die kon Dios te als land, de self-support ministry. Waarom God heeft bijvoorbeeld die self-support ministries opgericht of ja, dat ze laten bestaan. Juist, no personante miljoende of perfecto. Niet omdat ze beter zijn of perfect zijn. Pero simplemente pasó el mensaje Dios mira acaba con el pueblo grande a wake up voor je. Omdat God heeft gezien dat de boodschap dat hij had gegeven, de grote groep beginnen een beetje af te wijken. Juist, nou wake up mes voor je. Laten we zeggen, ze zijn helemaal afgewijken. En toen zei Dios también coco de tempo Juan Bautista, tempo que la bin promebe. Dus net als in de tijd van de Johannes de Doper, toen Jezus voor de eerste keer kwam. Dat tinko asi e caminda corcoba recht. Dus hij moest de weg die niet recht was, recht maken. Assim também den último tempo aqui Dios te lanta Juan Bautista nang passe mes een obra. Dus hetzelfde gaat gebeuren in de laatste tijden. Dat God gaat verschillende Johannes de Dopers opstaan om de weg recht te maken. Juist. Agora, para nós clausurar, aqui Pablo avisa nós. Om af te ronden, laten we kijken wat Paulus zegt. Nou, en bisa zeggen, stay tuned, we zo outro simango Dios su poder. Nós lo tengo continuar com ele. Oké, we willen doorgeven. We houden jullie op de hoogte. Blijf op de hoogte, want de volgende week gaan we verder met deze thema. Het is die importantie. Dit is echt heel belangrijk. Maar boela opigos. De broeder Steven heeft veel dingen achtergelaten. Opigos is important. Heel belangrijke dingen. Oké, pero nada, wat ik de video, stuk in back hoje. Oké. So, het bisa, vamos que na pavimento, 1 Coríntios 9:16. Laten we 1 Corinthians 9:16 zoeken. 1 Corinthians 9:16. Oké, wat ik de visa ginanang, het bisa. Laten we kijken wat para sombra se mita predicar evangelho, mi noti nada pagava DJ, para sombra também obrigação. Para sombra ai di mi se mi no predicar evangelho. Dus mire, ai di mi se mi no predicar evangelho. Hij zegt, oh wee als ik de evangelie niet prediken.
Correcto, para sombra essa que te poder de Deus. Want dit is de kracht van God. Que doet een salvação. Die geeft redding aan de mensen. E para clausurar, wat com Jeremias está poner em Jeremias 20, vers 9. Jeremias 20:9. Yes. Ito bisa ginan? Sim. Wat que bisa ginan 29 para nós por. Om af te sluiten, Jeremias 20:9. Mas se me bisa lo me no corda riva je, nim papi mas den su number, e ora e sei tabira maneira candela de mi coração, será de mi hueso nan, me ta cansado de tener pa den, e me no por mas. Ok, so, e pa wante mensagem den? Kan de boodschap houden? E pa wante den? Kan het inhouden? Wat het is zeer importante que mensen proclamen. Het is zo belangrijk dat het moet verkondigd worden. Een mensage adventiste de 7 dia que nós tem, cinco vai para o mundo. Dus het boodschap die we hebben van de 7-daagse Adventisten moet in de wereld gaan. Pero atrove sin opinión de gente. Maar nog een keer, zonder menselijke opinie. Sin tradición. Zonder tradities. Laten we reza. Laten we bidden. Nos reza, Tata Santo, nos chamamos danke, Tata de amor, para e mensagem aqui, Tata de amor. É parte 1 do tema aqui, para nós acordar nos resolução para o ano 2026 e também, Senhor, nos missão e mensagem. Nos mira, Tata de amor, que o bom mensagem não por a cambia. Ela queda bem copa, se vai intitular é Evangelho Eterno. Comece a predicar na tua nação, tribo, língua e pueblo. E vai volver bisa profetizar a trove. Pensei a ver, Senhor, ajuda-nos para órgão nos profetizar e mensagem, evangelho aqui incambiável. E sum foi Gênesis 3:5, que vai bisa que vai pôr enemistade entre Ahabo e a culebra. Ahabo e a culebra. Entre bo simia e su simia. Assim não está com luz e escuridade não por uni, pero sin embargo vai chamar-nos para nós ayunar de luz para proclamar e sum que chama-nos for de escuridade na luz maravilhoso. Danke para o mensagem que nos cana ribe caminho recto aqui e caminho smal aqui e cana den stap de Jesus para assim nos porta cune e conosco. E assim é, Senhor, nos por brilhar maneira solo na de justiça, de bico a sua justiça, ta cobrir-nos. Danke, Tata de amor, que nos te pedi, Tata, em nome de Cristo Jesus. Amém. Amen. Dank u wel, broeder. Yes, nos quero agradecer cada de vocês de por ter ver. Junto conosco, assim, na outra semana, nós espera que ver te comportar-se mesmo. Anterior é